Ja, goeiedag Leur, daar zijn we weer met een nieuwe podcast. Ditmaal houdt hem over nieuwe woorden. Ja, nieuwe woorden, wat bedoel ik er verder met? Nou, je kent daar vast waar ze gauw het over plat gaat. Dan komt Leu altijd met een bepaalde vraag van hoe zeg je dit of dat nou in het plat? En vaker gaat het dan over nieuwe techniek of nieuwe technologie of dat soort dingen. Een smartphone, hoe duurder neem je dat nou in het plat? Of kun je daar iets anders voor verzinnen? Nou, dan denk ik altijd bij mezelf, moet je er wat anders voor verzinnen? Want kun je het zo niet uitspreken? Ik bedoel, smartphone, dat kun je allemaal zeggen. Dat is niet onuitspreekbaar of zo. Maar het zit gewoon nieuwe woorden van deze tijd. Hoe wat met mun. En hoe iedereen er met te maken kreeg in het dagelijkse leven. En ik snap het heel goed dat je denkt van ja, god, dat heeft weer zo'n Engels woord. Kun je daar niet wat anders van maken? En nou, tuurlijk kan dat. Je kunt er van alles voor verzinnen. Ik zeg er zelf nog wel eens een keer strikbord. Of dat soort termen. Of binnen tablet is het zelfs mangs wel eens een keer de snierplaken neemt. Maar ja, dat zit allemaal woorden, daar kunnen we hem lachen. En die zit allemaal een beetje lollig ook bedoeld. En dat geeft niks, natuurlijk, je moet maar te lachen hebben. Maar je zult nooit, denk ik, zo met de winkel instappen en zeggen van... Goh, ik moet een strikbord hebben. Of ja, dat soort dingen. Dat zeg ik niet uit serieus meet. Hoe ze er wel heel goed mee bezig zijn, dat is in IJsland. En wat doen ze nou in IJsland? Daar heb je een soort, volkssport eigenlijk. Ja, voor iedere nieuwe techniek, voor ieder nieuw woord wat er koopt, daar een enge IJslands woord voor te verzinnen. Maar dat heet nou juist, dat is daar volkssport. Dus iedereen doet daar aan met. En iedereen wil dat ook gerne. Kijk, dat zullen we hier ook wel misschien wel kunnen bereiken. Maar wat mij daar aan tegenstaat, is dat er heel veel woorden eigenlijk leenwoorden zijn, zonder dat je het in de gaten hebt. Mijn favoriete voorbeeld is natuurlijk poelepitaten. Een poelepitaten is een poelpintaten. Ik heb gewoon een Frans, door geen mensen moeilijk houden. Dat woord is inmiddels zo verplat, zeg maar. Dat hebben we zo aangepast naar onze eigen uitspraken en zo aangepast naar onze eigen grammatica, dat het gewoon een woord van ons is geworden. En dat kan eigenlijk gewoon met alle woorden gebeuren. Ja, ook dan een ander voorbeeld van, ja, schreeuwen. Het woord schreeuwen, dat weet haast niemand, maar het woord schreeuwen is van oorsprong Latijn. Maar goed, we hebben er geen ander woord voor. Dus wat doe je dan? Dan neem je dat woord wat er af aan besteedt, namelijk escribar, of ik kan geen Latijn, maar in ieder geval zoiets was het, escribar. En nou, dat verplat je dan en zo heen gaan van generatie, van geslacht op generatie op geslacht. Kreeg dat een eigen platte uitspraken. Dus schrijven, schreeuwen, schreeuwen, al die lokale uitspraken. Maar de oorsprong was Latijn. En er zit zoveel woorden aan te wijzen dit eigenlijk van oorsprong helemaal niet plat zit, maar die je zo verplat hebt dat je er geen 2 keer aan nadenkt om die te gebruiken. En zo kan het ook met al die Engelse woorden gebeuren, die we nou allemaal met te maken krijgt. Die kunnen we zo verplatten dat er uiteindelijk nooit meer bij stilstaat dat het nieuwe platte woorden wordt. En zo schreeuwen was vroeger een nieuw woord, maar inmiddels is het zo oud dat weer een oud woord vindt. Snap je? Dus ik kan er nooit druk over maken, maar al 200 jaar denkt de leur van, goh, wat maak je tot druk om? Wat stel je aan? Zodanig kun je gewoon met de tijd met en zorgen dat al die nieuwe woorden, die kun je gewoon aanpassen en er ons ene van maken. Kijk, en als je kijkt naar andere spraken, zoals het Engels, om maar eens even een voorbeeld te nemen, die komen op een gegeven ogenblik op Australië en dan zagen ze eerst rondspringen met lange benen en een lang start. En die deed niks als hop, hop, hop. En die springen in het rond. En dan hadden ze er nog nooit gezien. Het leek een beetje op onmiddellijke grote knieën. Maar eigenlijk ook weer niet, want ze hadden een te lang start. Wat maak je daar nou van? Nou, dan ga je rondvragen bij de lui die daar woont. En dan komen ze bij de aboriginals uit, natuurlijk. En die zijn kangoeroe. Nou is er weer een volksverhaal dat eigenlijk betekent van ik versta het niet. Maar in ieder geval, de Engelsen die wezen op die aparte deers, die zeiden, wat is dat?
En die aboriginals die zijn kangoeroe. Dus zodanig komen we aan het woord kangoeroe. Daar is gewoon geen beter woord voor je. En dat kun je gewoon gebruiken. Waarom niet? En waarom zou dat alles doen met techniek dit er nog besteedt? Wie hebt een muis, kan je een moes van maken. Allemaal dat soort dingen. Maar het valt nu, denk ik, vooral op dat zoveel en die woorden in één keer krijgt. Dus de techniek staat niet stil. We zitten in de digitale revolutie. Alles gaat via internet. Dus ja, er zit van allerlei woorden. Daar menen we daar wat met mun. En kijk, een smartphone, een strikbord. Smart staat natuurlijk voor klok. Dus waarom noemen we het geen klokphone? We kunnen het ook schrijven in het verleden van wat hebben we er eerder aan vuren maakt. Zoals dat in IJsland doet. In IJsland bijvoorbeeld, die hadden geen woord voor telefoon. Natuurlijk niet, want dat wordt keurboet, eigenlijk uit Grieks of uit het Latijn. Maar via het Engels is dat dan door terecht te komen. Maar de telefoon, daar hebben ze even in de oorlog Islandse beuken gekeken. En daar kwamen ze een woord tegen, dat was simi. En simi is niks anders als onze zeum, wat je in de kleren hebt. Een zeum. Dus een draad eigenlijk. En nou is dat mooie, dat ze wie eigenlijk ook kuiendraad zingt voor de telefoon. Maar goed, dan heb je een nieuw woord verzonnen. De techniek staat niet stil en er zit geen draad meer aan. Dus wat moet je er dan met? Neem je dan nog altijd een draad? Of ga je wat anders verzinnen? En een oude telefoon is wat anders als een smartphone, een strikbord. Zo'n geval, zo'n glasplaatje waar je met een vinger over en strikt. Dus je zult ook een vingerphone of een strikphone. Dat kun je al praktiseren. En ik kan iets heel moois verzinnen. En aan de andere kant dan zeggen van, goeiedag, wat een onbenullig spul. Wat houdt dan nou eigenlijk aan? En is het nou zo moeilijk om smartphone te zeggen? We hebben allemaal, er zit een S in, er zit een M in, er zit een A in, er zit een T, een O, een N. Smartphone, dat kan we allemaal zeggen. Helemaal niks mis met, begrip iedereen. En feitelijk is dat ook waar tegenkomt, iedereen gebruikt het gewoon. Dus we kunnen heel puristisch zeggen van dat wil niet. We weten allemaal een één woord voor verzinnen. Maar ja, moet dat überhaupt willen? Vanwege komt er een nieuwsartikel voorbij. Dat ze aan in Mecklenburg-Vorpommern in ons spraakgebied en dan helemaal in het Noordoosten een nieuw plat woord heb verzonnen voor een QR-code. En dat is dan, moet je aan kijken, voorsten reuwetrekkencode. En ja, het voorsten dat is dan rap, snel of vlot. En reuwetrekken, dat is natuurlijk, je trekt de trouwer met een telefoon. Maar dat dekt de lading niet helemaal. Maar ja, ik kreeg er dan vooral het beeld bij dat iemand gewoon vanuit zijn eigen, wat een apart woord, daar is wat anders voor verzinnen. Hebben dan zonder daarbij rekening te houden met wat de bredere gemeenschap aan heeft, uitklammusterd voor dat principe van een QR-code. Want het geeft totaal voorbij aan of de andere leut dan met eens zit. Je kunt heel puristisch zijn, maar als numste aan staat zo weer, dan kun je hoger leren springen, maar daar kun je er gewoon niet van. En zeker met een vuurstenreuvetrekkencode, een rappe oude trekkencode, daar kun je gewoon niet wat met. En eigenlijk denk ik, waar ik daar gewoon averechts, want nu denk ik van, wat een dom spul. Wat heb ik aan zo'n woord? Wat is er mis met QR-code? Kun je allemaal zeggen, begrijp je wie allemaal, gebruiken wie aan Johan? Waarom moet er nog in één keer wat anders voor komen? Kijk, leenwoorden zijn van alle 10. En als QR-code nog gewoon groot werkt en iedereen heeft er een beeld bij wat het is, waarom zou je daar nog wat anders voor in de plaatsen moeten zetten? Als je gaat dwingen, daar koopt er niks van. En dan zeggen ze allemaal van, het is goed met u. En dus denk ik, of je probeert het een beetje lollig te maken, daar zou ik het nog begrijpen. Maar als je het gaat opdwingen, dan holt het natuurlijk een keer op. Kijk, ik mag heel gerne met spraken spelen en gewoon die woorden verzinnen. En dat is ook iets wat hier ook wel een beetje volkssport is, om dingen zo grappig mogelijk te omschrijven. Wie hebt natuurlijk een knetterbielen voor een kettenzagen. Wie hebt een zweertleppel voor de batsen.
Allemaal dat soort woorden, waar heel grappig zit en waar je meteen een beeld bij hebt. En dit aangeeft dat je toch nog wel even iets dieper nadenkt over hoe woorden. Maar dit niemand echt serieus zal gewoon gebruiken. Op je ene omgeving, mijn schoonvader, en zegt nog wel eens een keer, ik loop even een keer met een bing in de ronde. Nou bedoelt er dus met een bing een stofzuiger. En bij de hovenier, waar ik gewerkt heb, er was een kerel en die met een bos mee, maar die neemde een sik. Een sikkebok. Dan vred ons op. Dan vred ons langs de kant voet. En dan zorgt dat het allemaal kort mee het bij ligt. Maar dat zit nooit woorden die serieus gaan gebruiken. Kan een mieling, kan het helemaal mis hebben. Maar dat probeert dan nu eens een keer met elkaar fatsoenlijk over na te denken. In plaats van zoiets proberen duur te drukken. Dat is een beetje moest ik daarin staan. Kijk, ik heb hele mooie nieuwe woorden verzinnen. Maar geen mensen gaat die gebruiken als hij door geen gewoon rijver hebt. Of als er al iets anders voor besteedt wat al langer in gebruik is. Kijk, in IJsland was het zo, daar hebben we het heel slim mee te maken gehad, dat die heeft heel lang onder de Deense regering geleefd. IJsland hoorde bij Denemarken, ze zijn nog niet zo lang onafhankelijk. Maar ze won juist heel slim van Denemarken onderscheidend bij. Dus wat gingen ze doen? Zoveel mogelijk de Deense woorden droet en zoveel mogelijk echte Islandse woorden terughalen. En nou goed, op die manier kun je er iets van begrijpen. Maar wie zit hier altijd op een kruispunt van verschillende spraken, van verschillende culturen. Als je echt zo puristisch weer wij, dan moet je ook andere dingen terughalen. Dan moet we met doe gaan kijken. Of dan moet weet ik wat, dan moet meer richting het Middel-Saxisch of het Old-Saxisch misschien wel. Want hoe trek je dan de grenzen? Hoe hult het op? Moet het van de sprake van 1950 wij? Nou, dan denk ik van als het van 1950 was, dan zou het de leur van 1920 weer zeggen van goh, dat is geen groot plat. Nee, bij ons in 1920 kun je een vier groot plat. Nou, dan kun je op er een uit 1870 en dan zeg goh, wat een apart plat. Nou, bij ons vroeger in 1820, daar kun je een groot plat. Dus daar is geen, dat hult gewoon een keer op. Kijk, ik kan hier een ene van me afkijken. Dit is gewoon een manier waarop ik daar een beetje over voort filosoferen. Denk je nou van, god, dat is mooi. Ik zie natuurlijk vrij op spraakgericht. Ik zie alleen maar, of vullen met spraken bezig. Als tekstschrijver ben ik voornamelijk elke dag professioneel met spraken bezig. Maar heb je nou dingen van, kan je daar eens een keer over? Of dit of dat is wel mooi. Of denk daar eens een keer over. Nou, dan hoor ik dat natuurlijk ook gerne. Kan van alles weer. Oude voetbal of oude techniek of oude, al die andere dingen. Dat kan allemaal prima in plat. Want plat is natuurlijk een weltspraken. Dus het kan ook een hele wereld bespreken. Kom dus met ideeën. Je mag me mailen op weltspraken@gmail.com. WEARLDSPROAKE WEARLDSPROAKE @gmail.com. Dus mailen. Hebben we daar nou een mooi woord voor? Ik heb al eens een keer een van een kameraad van mij, die zegt, ik stuur hem naar doel. Nou, dat vind ik ook wel weer een mooi beeld. Ik denk van vroeger ging de post inderdaad ook met post doen. Dus, doe ik me maar naar doel. Een e-doel, kun je er af van maken. Maar ik vind doel wel mooi kort. Waar schreef je van die dingen als e-post of netbrief of, doe ik me maar naar doel. Ik vind dat wel, dat past wel weer een beetje binnen dat hele, het mag lollig zijn en het mag plezierig zijn. En het moet ook nog een beetje de essentie vangen, zeg maar. Plus dat het doel mooi herkenbaar is, dat je er ook nog weer mooie icoontjes of pictogrammetjes van kunt maken. Dan heb ik weer zo'n woord, icoon, een pictogram. Hou dat een mooi platwoord voor en vraag doe eens of, hou dat überhaupt nodig? Laat het weten in de commentaren, in de onderschriften, door ons een duimpje, een duw of eronder schrijven. Mag allemaal. Hoofd niet, mag wel, maar zo wel mooi wij. Laat het weten, wat vind je nou echt een prachtig mooi nieuw woord. Nieuw sassis woord. Laat het weten en laat het ook kapot koken. Ik train na, ik schei de route nul. Tef langer zouden doet. Ik wens u een mooie dag weer. En goed slapen, jongens. Dat moet je ook niet vergeten. Ik heb ook weer een podcast aan mij. Je moet fatsoenlijk slapen, want anders dan zijn niet helder en kan je niet goed over de zaak nadenken. Ik scout, leuk.
Henne gaan.